postbode, komt je jongens. En dan jouwen we hun tekeningen. Die we zelf maken, hè? Omdat die ophoudt. Maar werken. Oké. Dus Joet is zijn laatste dag. Ja. En wie dat leuk, wat een leuke postbode? Ja. Heel leuk. Hij had dus volle piepermuntjes doen en hij maakt altijd leuke grapjes. En dat vinden we heel leuk. Dus nou krijg je een nieuwe postbode dus. Ja. Ja. Geen pepermuntjes meer. Nee. Dat is wel jammer. Ja. En ik geen grapjes meer. Een pepermuntje. Ja, natuurlijk krijgen jullie een pepermuntje. Nou jongens. Heb je wel genoeg? Ja, ik heb altijd genoeg. Ja. En hoeveelste piepermuntjes heb je nou uitdeeld? Nou, ik heb heel wat pepermuntjes hier uitdeeld. Hier in Jelbeen. Want ze kwamen altijd op mij als stoen als het ware. En nou, ik heb mijn leven erin. Want ze scheurden zo zuidelijk uit en dan vonden ze een pepermuntje. Was zo verschrikkelijk lekker van de postbode. Want de postbode heeft hele lekkere pepermuntjes, of net? Hey. Ja. Ja. Dat lekkerste. Zullen je de postbode missen? Ja. Hoezo? Voor de pepermuntjes. En de grapjes. En de grapjes? Ja. Dus het is wel een aardige vent. Ja. Heel aardig. Wat zit het meest missen? Deze jeugd. Ja. En dat ze weer komen dus aan pepermuntjes. Ja, als je dan het wie, dan wie er nog een postbode. En die zei, wat wie dat, een gemieter daar in Jelbeen. Want het is, ze vleem je al hier achter. En maar ja, ik heb geen pepermuntjes. En daar begin ik niet mee, zei die. Maar ik heb dat tot laatst in. En ik ga een soort van deze jeugd. Want ik ben hartstikke leven ben. Het beste. Ja. En tot kijken, hè? Ja. Goeie. Goedemorgen. Wat ben je ook aan de wand? Schreeuwen. En wachten. Op een band. Welke band? Deze band had gymnastiek hier. Die heb ik uit week gehad. Vandaar dat de gymnastiekzaal in onderhoud. Oké. Zo? En is het een beetje leuk? Buschauffeur? Ja. Waarom? Ja, omdat het maar altijd maar meestal omgeeft. En de dagen ben ik hetzelfde. Altijd bij wat oors. Juist zie ik in Soesdijk, doe maar wat. En morgen ga ik weer naar de dagtocht. En wat zijn nou de drukste groepen? Meesten die naar een concert gaan, nou, die hadden vaak nog wel wat drank bij hun en ja, daar reageren we al wat oor op. Gewoon die vallen in sliepen, gewoon met om een kilometer naar de wc. Dus daar ga je nou wel eens wat werk van. Maar als ik maar wat medewerking krijg, dan rollen we daar ook altijd aan te rennen. Ja. En deze jeugd is echt druk, maar dat hindert me niet. Nee? Nee. Ken je wel hoor? Jawel, zolang mensen met mij praten, dan plegen ze mij net, zeg ik altijd maar. Nou, dus krijg ik maar mijn vrouw, mijn huishoudbeurs word ik maar. Zolang ze me praten, dan hindert het me niet. Dus ik heb een product, maar ik luister er nooit naar. Zo is het ongeveer. Dus. Ja, je moet het wel goed kennen en de mij omgaan kennen. En wat is nou drukker? Klasse squalbeen of een vrouw die naar een huishoudbeurs gaat? Nou, qua decibels zult de vrouw werden. Ja, ja, dat denk ik wel.